heel blij met het initiatief. Iedereen is bezig met gezondheidszorg. Logisch, het gaat om je eigen gezondheid, het gaat om jouw toekomst. Dus iedereen is geïnteresseerd in zorg. De vraag, wat kan zorg betekenen voor duurzaamheid, wordt vaak niet zo direct gesteld, want je hebt het gevoel, we zijn altijd al duurzaam bezig, want het gaat om mensen. En dat vind ik het mooie van dit initiatief. Toch gewoon kijken, wat kunnen wij nu praktisch doen over zaken op het gebied van energie en afval. Dit was het. Een aantal leuke ideeën die wij op zullen pakken en die ons inspireren. Kern is dat wij, zoals we dingen hier doen in het ziekenhuis, namelijk dat wij het in positie brengen, dicht bij de werkvloer, dat we dat ook hier zullen laten gebeuren om dit zo snel mogelijk te laten aanslaan.